dames, goedemorgen. Ik rijd, dus ik dacht ik maak deze video even snel voor jullie. Ik wil aan die mensen verzoeken, ik wil aan bepaalde mensen verzoeken. Mensen die wreed zijn, mensen die hun verstand niet gebruiken. Gaan jullie geen schooltassen halen bij de minister of waar dan ook? Dat we go zeer de skorotas die desma. Die tassen zijn niet om te verkopen. Die tassen zijn om mensen te helpen. Uno go tek de skorotas dat we snap is zeer dere. Daarom geef ik mijn tassen niet aan zomaar mensen, weet je. Omdat, of je tek atas igosering, missie you esering, ga je echt problemen met mij krijgen. Want me go struggle go tek de tas die unu fuka die dem ching. Maar, ageslik, unu edenanga tradenki en zo. Waarom kunnen jullie niet normaal leven? Waarom kunnen jullie anderen niet helpen? Nooit we denken je hebt trouwen altijd na zo poer money na trouwen skina zo dat we denken is Suriname hosselland geworden? Zo ukam trasma, hossel trasma, unom doe des aan dati. De tas na gratis, we go take de tas, da uno kan go take de tas. Da we go zeer de tas is niet goed, die tassen zijn voor die kinderen. Die tassen zijn om kansarme mensen te helpen. Ouders die het niet kunnen permitteren. Dat kan de jongen permitteren dat je go take a tas, dat je go snappen zeer de tas. Wel, uno mek mishi uno ere. Uno mek mishi uno nanga de tas sa minister e prati. De tas sa de in NPS anufu verdeel. Uno mek mishi uno takwe zeer de ere, want ano komboom. Adi dat na school toe, ook pour mi dape. Wij willen mensen helpen. Trawa en denk ik met money tap trasma. Of ouders no maar bij ba. Of ouders no maar bij actas. Dat we geen gratis. Zij de you etekatas ego ser die desma. Wist nou wat gewoon je zeggen die doe het niet. Doe het niet, het is gratis. En mensen, letten jullie op, het zijn zwarte tassen. Zwarte, blue black en de... Oh ja, ik heb ze niet bij me hier. Anders moet ik zo roede foto of de tas. Zolang als je mij zegt de soort tas dat die. Hoe bel me direct met mijn tasco toe je, want die tassen zijn gratis. Ach man. Herdina ukam trasma, hossel trasma, na zodat we denken na kondreja. Plus hoe je poesrefi, zodat we je point trouwen voor anom hebija trouwen tumsi, na zo suku pour na trasmasking. Ik heb het ook moeilijk, maar unu schreef van mij doe mijn best. Maar mi schreef abe moeilijk ook, maar mi nee, denk dat ik go ukam of mi go tek tas dat mi koseer de tas die de ouders. Nee, omdat mi sap die mi mabe struggle na mi pot mascoro hoe het was te bijvoorbeeld bepaalde Ami manu maar bij een bepaalde schriften die uno en zo weet je. Maar bij absoluut dat mi begin sabe daar Holland en zo en bepaalde dingen. Dus doen jullie het niet mensen, verkopen jullie die tassen niet. Die tassen zijn niet om te verkopen. Is om mensen te helpen. Jezus jongen. Hey boy. Hoe stop je er? Hoe stop bepaalde systemen hier mensen? Mi ate broeder mate me hier de sanja. Want me struggle go show om een tas dat in fire son voor pot bina wagi. Dat teji de smade dat ras mij go seri. If you know abe fan hoe do no teken. No teken. Daarom mi bok was maar laatst. Ik heb die personal gegeven voor om te delen voor kansarme mensen. Als man ook weer schreef ik ko actie mi bak. Ik dacht nee, zo gaat dat ding niet. Dan je moest go show no tja konji. Zo gaat dat ding niet. Ik heb ook andere mensen die ik moet helpen. En mi zorg goed dat de tas mi praat den. Chim, zodat alles maar moest winnen. De meeste, kom dat alles maar dan, alles maar jepi. Maar de meeste mensen moest maar winnen. Kijk, bepaalde Milo tassen hebben Milo uniform en die lagere school ook uniform. Maar sommige smaken na 3 lagere scholen above Milo, above 3 lagere school. Met pour de Milo uniform, dan met je de 3 tassen dat dan ga ik weer bijvullen in andere Milo tassen. Je ziet, dat de carrière gebruik je verstand hoor. Jezus, we gaan licht desma op in akondro. Kaba desan de ma, wa desan dat no boom. Kaba nga de money voor de, make me go in metal change so.